Met dankbaarheid komen we voor uw troon van genade, Heer. Omdat uw liefde voor ons zo groot is. Vandaar dat wij u willen bedanken, uw lof en prijs willen brengen. Omdat u zelfs goed bent voor wie ondankbaar en kwaadwillig is. Vader, dat geeft ons tegelijkertijd het voorbeeld dat wij niet moeten kijken naar mensen die dankbaar zijn voor ons. Maar dat wij uw liefde moeten uitdragen. Omdat u zo ver gaat dat u ons wil bevrijden en verlossen. In welke situatie we ook zijn. Wil u ons laten weten dat u daar bent. Op momenten waar wij door de diepste dalen gaan. En wij mogen blij zijn en weten dat u daar bent. Wat een genade, Heer. Vader God, raak ons aan vandaag. Leid ons op de rechte sporen. Richt ons op als wij zelfs niet kunnen gaan. En geef ons de kracht om uw heil te verkondigen tot aan de uiteinden van de aarde, o Vader. Want u wil dat iedereen gered wordt. En u wil niet dat iemand verloren gaat. Wat een genade, Heer. Dank u uit de grond van ons hart. Dit bidden en smeken wij u uit genade. Om uw Zoon Jezus wil. Amen, ja, amen. Is there in time he reconciled and pardoned from his